Goedemorgen allemaal op deze eerste van de maand juli bij een nieuw webinar over de hervormingsagenda jeugd. Dit is de tweede. Op 23 april was de eerste. Dat ging over de hele hervormingsagenda. U kunt die trouwens nog terugzien. Die is terug te zien op onder andere de VNG Fora website. Dat was trouwens ook een verzoek van de vorige keer, of we een Fora konden inrichten. En dat hebben we gedaan. Dus u kunt bij VNG Fora kunt u met elkaar discussiëren over de hervormingsagenda jeugd. Mijn naam is Rink Janssens. Ik sta hier naast Joram van Leeuwen. Joram is onze gast vandaag. En Joram is beleidsmedewerker jeugd bij de VNG. Weet alles over residentiële jeugdhulp. En we gaan vandaag hebben over de transitie residentiële jeugdhulp. Afbouw stond er nog in de titel. Je hebt er gemaakt transitie. Aan jou het woord. Want dat is behoorlijk wat te doen, denk ik, de komende tijd. Hè? Zeker. Ja, goedemorgen allemaal. Mijn naam is inderdaad Joram van Leeuwen. Werkzaam bij de VNG. En vanuit de VNG ben ik ook vanuit de hervormingsagenda mede trekker op de afbouw van de residentiële jeugdhulp. En ik heb het inderdaad genoemd transitie van de residentiële jeugdhulp. Omdat afbouw impliceert ook een beetje een vastgoedvraagstuk. Terwijl het eigenlijk veel meer gaat over de ontwikkeling van passende hulp voor kinderen in een kwetsbare situatie. En ja, die wil je ook. Dat is ook meer een inhoudelijk vraagstuk dan ook een vastgoedvraagstuk. Ik neem jullie mee in deze beweging. En specifiek ga ik straks ook wat meer vertellen over de Jeugdzorg Plus en de bestuurlijke afspraken die we hebben gemaakt. Okay. En voordat ik jou nog de eerste sheet verder laat toelichten, u kunt vragen stellen in de chat. Sterker nog, daar wordt u toe aangemoedigd. Dus voelt u behoefte om vragen die u nu al heeft, dan kunt u gewoon stellen, dan nemen we die mee. Mocht er iets onduidelijk zijn in wat Joram vertelt, of überhaupt wat u nog wil weten, stel het gerust, de vraag, en wij kunnen de vragen hier zien. Dus, ja, dank. Ja. Dan ga ik toch naar de eerste sheet. In Nederland wonen ruim 41.000 kinderen voor korte of langere tijd niet thuis. En dat is eigenlijk al heel lang zo. Kinderen wonen eigenlijk in verschillende vormen van residentiële zorg, die varieert van pleegzorg tot en met de gesloten voorzieningen. Het gaat zo om 19.500 kinderen die in vormen van pleegzorg zitten, waarbij kinderen vaak voor langere tijd bij een pleegouder verblijven en daarnaast ook hulp ontvangen. Voor kinderen waar wie een pleeggezin geen passende oplossing is, komen vaak ook in gezinshuis of kleinschalige woonvoorzieningen terecht. Dat gaat ongeveer om 6.500 kinderen. 18.000 kinderen wonen nog in open residentiële jeugdhulp. En dat zijn met name OBC's, maar ook bijvoorbeeld instellingen voor GGZ. En een klein deel van de kinderen die verblijft in gesloten voorzieningen. Dat zijn crisisvoorzieningen, maar ook bijvoorbeeld jeugdzorg plus voorzieningen. En de transitie van die residentiële jeugdhulp, die concentreert zich met name op de bovenste twee aspecten. He, dus het terugdringen van het aantal kinderen in gesloten plaatsingen en open residentiële voorzieningen. En het, het vormgeven van meer zorg in gezinshuizen en gezinsachtige voorzieningen. Dus als ik het goed begrijp, Joram, de gesloten, de bovenste twee, die moeten eigenlijk naar onderen. Exact. Ja, dus ja. De bovenste twee moeten kleiner worden en de onderste twee moeten groter precies worden. Ja. Hey, en dit is een plaatje van Nederland. Ja. Zijn we hier nou uniek in of niet? Dat er zoveel mensen in, zoveel kinderen niet in, thuis wonen? Je ziet dat er wel Europees, dat er ook verschillen zijn. Hè? Dus eerder is bijvoorbeeld in Denemarken zijn dit soort transities ook gegaan. En daarin zie je ook wel dat er veel meer ook bijvoorbeeld kinderen in pleegvoorzieningen terechtkomen. Okay. Bijvoorbeeld ook Italië, hè, dus waarin kinderen veel meer in de omgeving van het gezin een plek weten te krijgen. Ja, okay. Dus we kunnen ook naar andere landen wel kijken Zeker. Hoe het gegaan is. Ja. Waarom wordt een kind eigenlijk uit huis geplaatst? Misschien een goede vraag om daar ook mee te beginnen. En het is vaak een uiterst redmiddel als oplossingen zoals ambulante hulp onvoldoende heeft geholpen. En om ook de hulp in de thuissituatie te verbeteren. Dus we zien ook vaak dat
Dat er vaak veel is geprobeerd in de thuissituatie, waardoor uiteindelijk een kind uit huis wordt geplaatst in een pleeggezin of in een residentiële voorziening. Wat we vaak zien is dat een uithuisplaatsing echt ontzettend ingrijpend is. In eerste plaatsing voor het kind zelf, dus die weg moet uit zijn omgeving, maar ook voor ouders. En wat we ook zien is dat, er is wel heel veel onderzoek gedaan naar hoe effectief een uithuisplaatsing nou precies is, maar eigenlijk het antwoord daarop is dat we het ook onvoldoende precies weten. Hè. Er zijn factoren die maken dat het goed kan gaan, maar ook veel factoren die waardoor kinderen bijvoorbeeld extra beschadigd raken door een uithuisplaatsing. Wat we wel inderdaad zien is dat de nadelen van een uithuisplaatsing vaak onderschat worden. Hè? Dus het weggaan uit het gezin en de positieve effecten vaak overschat worden. En wat we ook zien is dat kinderen in de praktijk te maken krijgen met veel overplaatsingen. Zeker de kinderen die aan de top van de ijsberg zitten, hè? Dus de gesloten plaatsingen, hebben vaak veel plaatsingen aan vooraf geraad. En nou even terug naar die vorige dingen, want je zegt van waarom. Uiteindelijk degene die het uiteindelijk bepaalt dat een kind uit huis geplaatst wordt, daar zit natuurlijk ook een veranderkracht. Hè? Dus wie bepaalt het nou het meest op, dat een kind uit huis geplaatst wordt? In veel gevallen is dat is een uithuisplaatsing vaak vindt plaats in het gedwongen kader. Dus dat betekent ook dat een rechter vaak uiteindelijk een besluit neemt op advies van bijvoorbeeld de Raad voor de Kinderbescherming of een gecertificeerde instelling. En daar ligt natuurlijk ook deels de kracht om naar alternatieven te gaan. Het is een complex samenspel van verschillende partijen die hier betrokken bij zijn. En dan is het vaak waarschijnlijk huiselijk geweld of zo wat erachter zit? Dat kan ook, maar het kunnen ook problemen bij het kind zelf zijn. Hè? Dus complexe gedragsproblemen, psychiatrische problematiek bij het kind. Die maken dat een kind niet thuis kan blijven wonen. En kan je ook niet zeggen, want je hebt nu de aantallen gezien en waarom en dat het ingrijpend is. In hoeverre zijn al die situaties zijn die onvrijwillig? Of zie je ook wel dat vaak dat de ouders bij wijze van spreken ook mee instemmen? Dat kan natuurlijk ook, ja. Zeker. Die cijfers heb ik niet helemaal paraat, hè, maar die kunnen we wel, denk ik, in de chat nog achteraf nasturen. Maar zeker een deel is in het gedwongen kader kan inderdaad onvrijwillig zijn. Maar het kan natuurlijk ook zo zijn dat ouders of kinderen daar juist bij instemmen. Daar kan ik me voorstellen dat er iets ligt in de oplossing. Hoe vrijwilliger natuurlijk, hoe beter het. Het is nog rustig in de chat, dus voelt u vrij. Ik wil u nergens toe dwingen, maar voelt u vrij om vragen te stellen. Ja, stel gerust vragen. Het lukt ons eigenlijk maar beperkt om het aantal residentiële plaatsingen terug te dringen. En aan de linkerkant zien jullie het aantal gesloten plaatsingen over de jaren heen, tussen 2015 en 2023. Dan zie je dat het steeds tussen de 40 en 45.000 plaatsingen per jaar zijn. Als we dieper inzoomen op de cijfers, zien we wel degelijk een verandering. Dat er een verandering gaande is. En dat is aan de rechterkant. Aan de rechterkant zien jullie het oranje lijntje. Dat zijn het aantal gesloten plaatsingen. En het blauwe lijntje is het aantal gezinsgerichte plaatsingen. Zoals plaatsingen in gezinshuizen of woonvoorzieningen. En we zien inderdaad met name het aantal gesloten plaatsingen de laatste jaren fors teruglopen. Van rond de 2500 tot 2018, 2019. En nu gaan we naar rond de 1600 gesloten plaatsingen. En tegelijkertijd zien we dus het aantal plaatsingen in gezinsgerichte voorzieningen fors toenemen. Van rond de 4500 in 2015 naar ruim 6500 nu. Je hebt nu de cijfers van 2015. Was 2015 ook echt een omslagpunt in beleid? Dat er toen een verandering in gang is gezet? Dat is natuurlijk het jaar dat de jeugdzorg naar de gemeente is overgegeven. Maar dat ging gepaard ook met een afbouw van residentiële. Ja, inderdaad. Een van de ambities die we daar toen al hebben geformuleerd is ook dat we naar minder residentiële plaatsen willen gaan.
Dan kom ik nu naar onze ambitie die we hebben geformuleerd in de hervormingsagenda jeugd. En die ambitie is eigenlijk het voorkomen en terugdringen van residentiële jeugdhulp. En we hebben dat afgesproken dat we gaan inzetten dat we residentiële jeugdhulp gaan voorkomen. He, dus voorkomen dat kinderen in residentiële voorzieningen terechtkomen, omdat het deels ook kinderen kan schaden. Maar we hebben ook gezegd, waar residentiële jeugd toch nodig is, gaan we deze transformeren naar kleinschalige, regionaal georganiseerde vormen van jeugdhulp. Dus het liefst in de nabijheid van het kind en het gezin, ingebed in de omgeving waar het kind woont. Hè? Dus de school, de voetbalvereniging, de zorg. Daar willen we de zorg organiseren. We hebben ook gezegd, we gaan investeren in alternatieve vormen van zorg of hulp, om die residentiële plaatsingen te voorkomen. Hè, denk aan andere vormen van ambulante hulp, maar wat ook bijvoorbeeld heel expliciet in het in de hervormingsagenda staat, is dat we willen gaan investeren in bijvoorbeeld de gymaanpak. Dat elk kind een eigen mentor krijgt die met het kind gaat meedenken in wat er nodig is. In de chat wordt de vraag gesteld dat de laatste cijfers suggereren dat er nog maar 500 gesloten plaatsen zijn in juni 2024. Ja. Klopt dat? En dat zou inderdaad een signaal zijn dat de verandering ten goede is ingezet. Ja, we zien de gesloten plaatsingen die jullie hier zien op de sheet. Dat zijn verschillende vormen van gesloten plaatsingen. Dus dat is zowel de jeugdzorg plus, maar ook bijvoorbeeld de crisiszorg. Als we nog specifieker gaan inzoomen op de jeugdzorg plus, dan zien we inderdaad dat het aantal gesloten plaatsingen fors is teruggelopen. We zitten nu ongeveer op 500 gesloten bedden, waarin we toen de transitie startte op 1400 zaten. Dus dat is fors minder. Ja, en kan jij daar de sleutel achter krijgen? Wat is de veranderpunt? Wat is de oorzaak van deze verandering? Nou, we zien inderdaad dat er, met name waar het gaat om de gesloten jeugdhulp, dat er een stevig maatschappelijk debat gaande is over nut en noodzaak. Ja. En ook bijvoorbeeld instellingen als het Vergeten Kind. Die hebben daar heel erg expliciet aandacht voor gevraagd. Ja. Ook de schadelijke effecten die dat heeft bij kinderen. En we zien ook met name dat er ook bijvoorbeeld vanuit rechten daardoor minder wordt verwezen. Ja. En gemeenten nu heel erg hard aan het werk zijn samen met instellingen om dat soort plaatsingen terug te dringen. Ja. En er zijn de afgelopen jaren inderdaad veel instellingen veel locaties al gesloten. Dus bewustwording is heel belangrijk. Ja. Tegelijkertijd, dat zegt Birgit ook in de chat, je kunt eigenlijk alleen maar iets afbouwen als je ook iets daarvoor in de plaats hebben in het voorliggend veld. Zijn dat communicerende vaten? En is er genoeg in het voorliggend veld? Ja, dat is een van de aandachtspunten inderdaad. Dat we wel zien dat, en de inspectie die heeft daar recent ook nog allerlei rapporten over uitgebracht, dat dat er wel zorgen zijn over het ontbreken van passende hulp en passende alternatieve zorg. Ja, en is dat een financiële kwestie? Vraagt onder andere Birgit ook. Is met name ook, denk ik, een inhoudelijke kwestie. Het is ook een inhoudelijke kwestie. Ja, zeker. Okay. Ja. Maar ook financiën spelen daar zeker een rol. En daar komen we denk ik zo nog even Daar kom je nog op terug. Op terug, inderdaad. Ja. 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 Deze hebben we net gehad. Specifiek voor de gesloten jeugdhulp hebben we afgesproken dat we in 2025 kleinschalig werken. En dat we bewegen eigenlijk naar nul gesloten plaatsingen in 2030. He, dus we willen eigenlijk volledig af van de jeugdzorg plus zoals die nu is. En in het hoofdlijnenakkoord, zoals dat recentelijk is uitgebracht, is ook aangegeven dat we naar een versnelling willen van het terugdringen van het aantal gesloten plaatsingen. En wat natuurlijk belangrijk is, dit is een beweging die je niet vanuit de beleidstafel kan vormgeven. Het is ook belangrijk om ook te bouwen aan een stevige structuur en cultuur waarin je met elkaar leert. Het is een incrementele verandering. En dat betekent ook dat je moet leren en dat je moet ontwikkelen. Het is belangrijk dat je die ruimte krijgt. Ook bij professionals, maar ook bij gemeenten. Ja. Ik zie ondertussen nog wat vragen in de chat. Ja. Want je zegt inderdaad van we willen naar die kleinschaligheid. Ja. Die zijn over het algemeen ook duurder dan grootschalige voorzieningen. Ja, is daar rekening mee gehouden in het financiële pad?
Nou, dat is mooi. Het volgende plaatje inderdaad, okay. Rink. We hebben in de hervormingsagenda ook afspraken gemaakt over de financiën. En in de bovenste lijn zien jullie de minderkosten die zijn ingeboekt ten aanzien van het voorkomen of verkorten van residentiële jeugdhulp. Dus de inzet is om het voorkomen. En als je dat voorkomt, is de gedachte dat die zorg ook goedkoper is. Maar wat er inderdaad terecht wordt gezet, is dat die meerkosten, met name bij kleinschalige voorzieningen, substantieel hoger zijn dan grote residentiële voorzieningen. Zit met name in groepsgroottes, maar ook in de bedrijfsvoering zijn kleine voorzieningen in de wijk ook een stuk duurder dan een grote voorziening op een terrein. Wat we specifiek nog in de hervormingsagenda hebben afgesproken, dat we op basis van een onafhankelijk onderzoek dit nog echt wel gaan toetsen. Omdat wij ook wel zien, hè, dus er zijn hier in de hervormingsagenda een aantal veronderstellingen gedaan. Hè, dus dat eigenlijk de meerkosten die gepaard gaan bij het verkleinen van de groepen en het meer gezinsgericht organiseren van zorg, opgeheven worden door het voorkomen en verkorten van residentiële jeugdhulp. En dat is nog maar eens de vraag, inderdaad. Ja, precies. Dat zegt ook Mariska in de chat. Is het wel de veronderstelling dat het ook geld op gaat leveren? Komt die eigenlijk wel? Ik denk onze inschatting persoonlijk is dat dat niet zo is. Hè? En daarom vinden we het ook belangrijk dat we daar de komende periode, ook richting de hervormingsagenda, de deskundige commissie die eraan gaat komen, onderzoek naar gaan doen. Om in ieder geval die structurele effecten goed in beeld te brengen. En daar hebben we ook afspraken over gemaakt. Het onderste beeldje is in met name de incidentele kosten. Hè? Dus het omvormen van het afbouwen van oude residentiële voorzieningen. Of het omvormen van residentiële voorzieningen. En het opbouwen van alternatieven kost natuurlijk geld. En in de hervormingsagenda is 293 miljoen beschikbaar gesteld tot 2028. Om die residentiële jeugdhulp te helpen transformeren. Oké. Okay. Ik zie nog twee vragen in de chat. Ja. Eén vraag is van Ronald. Als je van jeugdzorg plus alternatieven gaat ontwikkelen, maar je kijkt niet naar de achterliggende problematiek van die jongeren, die vaak misschien toch wel hetzelfde blijft. Ja. Zit je dan toch eigenlijk gewoon niet gewoon in binnen de residentiële jeugdzorg gewoon te schuiven en maar los dat het probleem dan eigenlijk op? Dat is een goede vraag, Ruben. Hè? Altijd, Ronald. Ronald, dat is een goede vraag, Ronald, inderdaad. En dat is wat we ook wel zien. We zien, ondanks dat we eigenlijk in 2015 al zijn gestart, dat het nog te veel twee gescheiden werelden zijn. Hè? Dus je ziet bijvoorbeeld dat de GGZ heeft zijn aparte instellingen, de jeugd en opvoed heeft zijn aparte instellingen, en ook de gehandicaptenzorg. En we zien vaak dat kinderen vaak een combinatie hebben van verschillende vraagstukken en problematieken. En dat maakt ook dat je meer integraal naar die zorg moet kijken. En een van onze wensen is ook dat de jeugdzorg plus niet meer als een soort last resort wordt gezien, maar dat we ook gaan kijken van wat hebben die kinderen nou in deze omstandigheden nodig? Ja. En een kind dat kan met een eetstoornis of suicidaal is, heeft echt iets anders nodig dan iemand die een forensisch delict heeft gepleegd. Dat zijn twee verschillende vraagstukken. Nog even over die transitie, die gaat natuurlijk inderdaad met frictiekosten gepaard. Ja. Er wordt ook een vraag gesteld van, ja, zolang er nog één iemand bij spreken gesloten jeugdhulp nodig hebt, dan heb je die instelling bij wijze van spreken nog nodig, maar dan heb je ook leegstand in het gebouw zelf, waar je ook voor betaalt. Dus betaal je gedurende een bepaalde periode gewoon niet dubbel en is daar voldoende rekening mee gehouden? Daar zijn die kosten, die frictiekosten zijn daarvoor bedoeld. Dus okay. Een belangrijk deel van die frictiekosten zijn bedoeld voor leegstandskosten. Ja, oké. Okay. Frictiekosten die gepaard gaan met leegstand. Ja. Wat we ook zien is dat deze transitie ook een maatschappelijk vraagstuk is. En dus we kunnen het wel vanuit onze beleidstoren oplossen. Maar het is ook een vraagstuk wat ons eigenlijk allemaal aangaat. En wat we zien is dat zeker kinderen die, het gaat nu heel veel over gesloten jeugdhulp, die kinderen die in de gesloten jeugdhulp terechtkomen, vaak heel veel verschillende overplaatsingen hebben gehad. Er is wel eens gekeken naar dit soort kinderen. Vaak hebben ze misschien wel tot 20 instellingen gehad voordat ze in zo'n gesloten plaatsingen terechtkomen. Nou, dat kan nooit goed zijn voor een kind. Dus het is ook belangrijk dat we stoppen met dit soort ingesleten patronen. Als het even niet lukt, dan gaan we doorplaatsen naar een andere instelling die het misschien wel kan. Dus het doorplaatsen van jongeren, daar zouden we mee moeten stoppen.
Wat heel voor de hand liggend is, maar wat we ook zien, wat nog onvoldoende gebeurt, is dat we ook daadwerkelijk luisteren naar de jongeren. Wat wil de jongeren nou eigenlijk zelf? Hoe kunnen we tegemoetkomen aan die wens? En misschien ligt die oplossing maar helemaal niet in een residentiële jeugdhulp, maar in hele andere dingen die buiten het domein van de jeugdhulp zitten. En er wordt ook nog een vraag gesteld over de pleegzorg. Daar liggen de tarieven vaak anders. Lager, denk ik, dan in het residentiële domein. Of misschien in het gesloten domein. Wordt daar ook nog mee rekening gehouden dat daar misschien toch nog meer prikkels kunnen liggen om meer pleeg... Tenminste, zo interpreteer ik de vraag. Om meer pleegouders beschikbaar te krijgen. Dat je misschien die tarieven wat ruimer maakt. Ik denk, daar moet ik echt op terugkomen. Oké. Okay. Birgit, ik denk, wat we zien bij pleegzorg, is het inderdaad ontzettend belangrijk. En we zien inderdaad dat er een groot tekort is aan pleegouders. Dus het zit misschien deels in tarieven, maar het zit er misschien ook in andere zaken die we, waarin we pleegouders kunnen ondersteunen. Bijvoorbeeld wat we zien bij pleegouders, dat ze ook vaak ook hulp nodig hebben van hoe ga ik nou met een kind om die een bepaalde gedragsproblemen heeft of bepaalde trauma's hebben. Nou, en dus ook het organiseren van hulp rondom zo'n pleegouder is denk ik ook even belangrijk als het, als het geven van die tarieven. Ja. Wat we zien ook dat we, en dat noem ik inderdaad van exclusie naar inclusie, is dat we naar... dat we naar de hulpvraag van kinderen ook moeten benaderen, die ook aansluit bij het normale leven. Dus ook zorg dat kinderen op de school van herkomst kunnen blijven. En dat die ook verantwoordelijk blijft. Dat ze kunnen meedoen aan sport of andere voorzieningen. Dat klinkt zoveel vanzelfsprekend, maar we zien vaak dat kinderen echt naar andere delen van het land verplaatst worden, waardoor de link met thuis echt onderbroken wordt. En wat we ook wel zien is dat we, zeker in kinderen die in de gesloten residentiële jeugdhulp, is er natuurlijk vaak echt wat aan de hand. En hoe ga je nou ook als hulpverlener of als gemeente of als wethouder om met risico's? Als een kind wegloopt of een kind suïcidaal is. En hoe ver zijn wij als maatschappij met elkaar bereid om die risico's te accepteren? Het is echt een maatschappelijk vraagstuk. Wat we zien is dat deze ambitie niet nieuw is. In 2017 had je de documentaire Alicia. En die heeft ontzettend veel losgebracht. En daar is Alicia eigenlijk gevolgd door alle plaatsingen heen. En wat er steeds daaruit terugkomt is dat Alicia graag terug wilde naar haar moeder. Dat was haar grootste wens. En op een of andere manier lukte dat niet. En haar problemen die escaleerde steeds verder, waardoor ze uiteindelijk in de gesloten jeugdhulp terecht kwam. In 2019 heeft Commissie de Winter ook onderzoek gedaan naar geweld in de jeugdzorg tussen 1945 en 2017. En ook daar is heel expliciet aandacht geweest voor de gesloten jeugdhulp. En een van de adviezen die Commissie de Winter heeft uitgebracht is ook dat je naar ook kleinschalige gezinsgerichte zorg moet komen. Dus kleinere groepen, dichter bij huis. En ook dat we het aantal plaatsingen, met name in de gesloten jeugdhulp, zoveel als mogelijk moeten voorkomen. En meest recent nog, dat heb je denk ik ook wel op het nieuws gezien, heeft Jason Bugwandas ook zijn onderzoek gepresenteerd, Eenzaam Gesloten. En dat gaat met name ook over de gesloten jeugdhulp, waarin hij heeft een aantal 51 ervaringsverhalen van cliënten heeft opgetekend die op de ziekenhuisafdeling hebben gezeten. En nou, die laat ook zien dat er ook kinderen daar te maken hebben met een ernstig repressief klimaat. Ja.
Ja, ik heb toevallig heb ik die Alicia destijds gezien. En vanochtend toen ik in de trein zat, heb ik nog even Jason teruggekeken. Ja. Als je dat ziet, dan denk je van hoe is dit mogelijk? Dat vind dat ik eigenlijk. Heftig, ja, dat is gewoon dat is heel heftig. En dan denk ik van hé, waarom gebeurt dit? En tegelijkertijd werd ook toen de bestuurder van de kliniek van de ziekenhuis werd in beeld gebracht. En die zei ja, we zitten ook best wel in een lastige situatie. Want wij krijgen wel met de complexe problematiek te maken. Ja. Waarvan andere instellingen zeggen. Ja, wij kunnen hier niet mee omgaan. Dus wij moeten dat. Wij zitten echt voor een duivels dilemma van of wij zeggen ook nee, of wij laten ze toe. Is er ook voldoende oog voor die hele complexe problematiek waar zowel instellingen mee zitten, maar ook waar we misschien wel pleegouders, dat vraagt ook Johan, waar pleegouders en gezinshuizen misschien dan mee te maken hebben? Ik bedoel, is het zo makkelijk als het soms gezet wordt van dit moeten we niet meer doen? Of is de problematiek soms zo lastig dat het ook echt heel lastig is om erop te reageren als professionals en als ondersteuners? Het zijn natuurlijk kinderen die daar terechtkomen, hebben vaak hele complexe, meervoudige problemen die niet zomaar opgelost kunnen worden. Tegelijkertijd zien we ook dat kinderen die in zo'n voorziening terechtkomen, een gesloten instelling kan geen nee zeggen. Nee. Dus daar komen dan kinderen als in de vorm van een soort last resort. Kan die geen nee zeggen of mag die geen nee zeggen? Uiteindelijk is als een rechter zegt een kind wordt gesloten geplaatst, dan komt zo'n kind daar ook terecht. En we zien dus dat we vaak zien dat met name die gesloten jeugdhulp ook echt een verlegenheidsoplossing is. Ja. Omdat passende zorg in het voorveld ontbreekt. Ja. En wat kinderen eigenlijk vaak, we hebben zelf ook kinderen gesproken die op de ziekenhuis hebben gezeten, vaak aangeven wat ze nodig hebben, is ook gewoon echt passende behandeling. Ja. Maar dat ontbreekt vaak ook op dit soort plekken. Ja. En daarom willen we ook met elkaar echt naar een alternatieve vorm van zorg. Ja. Hè, waar ook bijvoorbeeld met name de expertise van de GGZ ook is ingebed in dit soort, dit soort vormen van zorg. Ja. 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 Oké. We zien dat veel organisaties met het vraagstuk bezig zijn. En we hebben er een aantal opgenoemd. En daar zitten, nu ik ook zie, de organisaties die zich daar zelf mee bezig zijn. Zoals gemeente, de VNG, jeugdhulpaanbieders, het Rijk, de GI's. Die staan hier nog niet eens bij. Dit laat zien dat het een complex werkveld is. Waar veel partijen bij betrokken zijn. Je hebt een aantal benoemd, misschien goed om een aantal langs te lopen. Een mooi voorbeeld is inderdaad ook het in Noord-Holland heb je het Thuis voor Noortje. En daarin werken aanbieders, gemeenten, maar ook onderwijskoepels met elkaar samen om echt die zorg kleinschalig en gezinsgericht in de omgeving te organiseren. Daar is ook de keuze gemaakt om grootschalige instellingen te sluiten en in plaats daarvan ook te kijken naar alternatieve vormen van zorg in de nabijheid. Je hebt natuurlijk de bovenregionale expertise-netwerken die met name een belangrijke rol hebben in ook het ophalen van rode draden, maar ook het mogelijk maken van een lerend stelsel, met name in het landsdeel. Het Vergeten Kind. En ook het consortium Kleinschaligheid, die onderzoek doet naar werkzame elementen, met name in de kleinschalige residentiële jeugdhulp. Er is nog een vraag van Ronald over die complexe problematiek die vaak ook de zorg, de integrale zorg, die wordt vaak belemmerd ook door verschillende financieringssystemen. Ja. Waardoor de situatie kan ontstaan dat een GGZ-psychiater niet een kind kan of wil behandelen die ergens anders geplaatst is. Wordt naar die domeinoverstijgende financiering, wordt daar naar gekeken ook in dit hele traject? Ja, wat we inderdaad willen, met name ook voor de gesloten jeugdhulp. We hebben ook recentelijk bestuurlijke afspraken gemaakt. En een van de elementen die we daarin hebben afgesproken is dat we ook echt naar dat financieringsvraagstuk willen kijken. En het liefst ook naar een soort landelijk kwaliteitskader. Hè? Dus wat kunnen kinderen ook verwachten in zorg? Wat betekent dat voor het handelen van professionals? Wat betekent dat de manier waarop je zorg inricht? En ook een landelijk tarief met bekostigingsvariant. Okay. Ja, zeker. Maar is het trouwens echt een financieringsvraagstuk waardoor het niet kan? Of is het waardoor het lastig wordt en dus bij wijze van spreken je niet
uitgenodigd wordt om over die domeinen heen te gaan werken. Dus zou zo'n GGZ-psychiater zou die wel kunnen behandelen in een andere instelling? Dat zou die gewoon prima kunnen, ja. Dus ik zit te kijken, want zit het dus echt helemaal vast in het systeem? Of zit het ook gewoon in cultuur, onwil, ingesleten patronen? Het zit er met name, onze stelling is dat met name in het laatste zit. Ja. Hè? Dus dat je ook echt met elkaar bewust moet zeggen van, jongens, we willen echt naar een andere vorm van zorg voor deze kwetsbare groep kinderen. En dat betekent ook dat je met elkaar stopt met dit soort vormen van zorg. Ja. En ook met elkaar goed kijkt hoe je naar alternatieven gaat. Ja, ja, ja. Ronald zegt ook van naast financiering spelen ook professionele verantwoordelijkheden een rol als bijvoorbeeld tuchtrechtelijke kaders. Ja, dat klopt. Dat is een terecht punt, Ronald, wat je aangeeft. We zien, en dat heeft met name met die doorplaatsingen te maken, we zien dat bij veel professionals er toch ook een angst is. Hè? Stel je voor, er gebeurt wat onder mijn verantwoordelijkheid. Dat er een angst is dat ze ook terugrechtelijk worden aangesproken als er iets niet goed gaat. Dus dat betekent ook dat je met elkaar ook naar een ander kader moet, waarin ook wat meer leren centraal staat. En ook professionals de ruimte kunnen krijgen om te doen wat nodig is. Ja. Mark, die komt nog met een soort dilemma. Eigenlijk wordt er wel de hele tijd gewoon in zijn algemeenheid gestuurd op niet gesloten plaatsen. Terwijl een zorginstelling vaak het nog wel doet. Hè? Ook uit risicobeheersing, veiligheidsoverweging, bang dat het fout gaat. Wat is nou het handelingsperspectief van gemeenten om hier mee om te gaan? Om dat te doorbreken? Je bedoelt om het aantal gesloten plaatsen in terug te doen? Nee, om uiteindelijk om te zorgen dat een zorginstelling toch niet kiest voor een gesloten setting. Ik begrijp je vraag niet. Even kijken. Ja. Misschien moet je hem zelf even lezen. Mark, even kijken. Er is vanuit zorginstelling grote druk op casusniveau om een jeugd toch gesloten te plaatsen omdat wat zijn hand dreigt te lopen. Dit leidt tot veel spanningen in de uitvoering. Klopt. Wat is het handelingsperspectief voor gemeenten? Ik denk inderdaad hier, Mark, dat het belangrijk is dat je het vraagstuk ook met elkaar agendeert. Hè? Dus dat betekent ook dat je een plek moet hebben binnen je gemeente, je regio of binnen je landsdeel, waarin je dit soort gesprekken met elkaar ook voert. Uiteindelijk wordt een kind zeker gesloten op last van de rechter gesloten geplaatst. Hè, dus in dat opzicht is je handelingsperspectief als gemeente beperkt. Maar het is wel belangrijk, en dat we hebben bijvoorbeeld ook in de bestuurlijke afspraken geprobeerd te doen, dat er bijvoorbeeld altijd een verklarende analyse is. Dat je goed kijkt, wat is nou precies de hulpvraag van het kind en wat helpt hier nou precies? Dus je handelingsperspectief zit met name ook, denk ik, in het maken van dit soort randvoorwaardelijke afspraken. Ja. Ik weet niet of je daarbij die bestuurlijke afspraken komt. Birgit die vraagt over van, dit is... is het niet veel wenselijker om landelijk beleid en tarief op te stellen in plaats van regionaal en lokaal telkens opnieuw het wiel uit te vinden? Onderdeel van de bestuurlijke afspraak is dat, Birgit, dat we naar, en daar kom ik zo op, dat we veel meer landelijke regie gaan nemen, met name in de transitie van de gesloten jeugdhulp. Okay. Ja. Onderdeel daarvan is ook een landelijk tarief en er is een landelijk bestuurlijk aanjager aangesteld en we gaan ook een landelijk af- en ombouwplan. Ja, oké, okay, daar kom je zo verder op. Erik vraagt nog, het hele aspect lijkt, of de hele beweging lijkt ook op de beweging van GGZ naar beschermd wonen. Dat is eigenlijk ook zo'n transitie geweest. Wordt er naar gekeken naar hoe dat gegaan is en wat daar fout is gegaan en wat er goed is gegaan? Kan dat nog wel? Dat is een goed punt, Erik. Ik denk, ik ben ook wel benieuwd wat je precies daarin bedoelt. Wat we inderdaad zien, dat ook bij deze transitie, en dat zien we bijvoorbeeld ook bij het Thuis voor Noordje, maar ook in andere regio's, dat onvoorwaardelijk wonen echt centraal staat in de beweging die we inzetten. Hè? Dus onafhankelijk van de hulpvraag, mag een kind wonen waar die woont? En je haalt hulp er eigenlijk bij wat nodig is. Dat is eigenlijk ook de beweging. Dus je gaat een kind niet doorplaatsen als het moeilijker wordt of de hulpvraag verandert. Ja.
kom ik nu specifiek ook bij de bestuurlijke afspraken Jeugdzorg Plus. Het valt me inderdaad op dat er ook veel vragen zijn, met name ook over de gesloten jeugdhulp. We hebben heel recentelijk inderdaad die bestuurlijke afspraken met elkaar gemaakt. En die hebben we gemaakt met de ministeries van VWS, OCW en JNV en Jeugdzorg Nederland over die transformatie van die gesloten jeugdhulp. Waar wij zelf ontzettend blij mee zijn, is dat we die afspraken ook echt hebben gemaakt met VWS, die echt over de jeugdhulp gaat. OCW, die over het onderwijs gaat, want onderwijs echt een randvoorwaardelijk is ook in, het, in de ontwikkeling van het kind. En Justitie en Veiligheid, die met name ook gaat over de jeugdbescherming, de jeugdreclassering en de jeugd op het strafrechtelijk kader. En we hebben natuurlijk afspraken gemaakt met Jeugdzorg Nederland. En voor ons zijn die bestuurlijke afspraken echt een belangrijke stap in de ambitie om geen kinderen meer gesloten te plaatsen. Hè? Dus dat is ook. En om die transformatie te ondersteunen is uit die middelen van die hervormingsagenda 182 miljoen beschikbaar gesteld om die transformatie vorm te geven. Hè? Dus dat gaat over de afbouw van bestaande jeugdhulpinstellingen en ook de opbouw van alternatieve vormen van zorg. Waarom hebben we deze bestuurlijke afspraken gemaakt? En heel veel komt er al uit de chat naar voren. Er is eigenlijk onder gemeenten, maar ook wel onder instellingen al langere tijd een oproep tot meer landelijke regie. De optelsom van 42 individuele plannen of 300. 42 plannen van gemeenten leiden niet automatisch tot een dekkend landschap. Dus daar moet je met elkaar ook landelijke afspraken en landelijke regie op voeren. Er zijn al langere tijd zorgen over het ontbreken van tijdige en passende hulp en ook het onderwijs van kinderen met complexe problemen. En de inspectie rapporteert daar ook op. Wat we zien is dat ook bij gemeenten vraagt dit ook samenwerking op landsdeelniveau en ook wel landelijke samenwerking. En je ziet dat zo'n samenwerking ook tussen gemeenten onderling, maar ook tussen gemeenten en andere ketenpartners complex is. En daar heb je ook meer ondersteuning en regie op nodig. En verder ook is dat vaak deze zorg ook wordt, deze beweging wordt gecoördineerd door bijvoorbeeld een coördinerend gemeente. En hoe ga je nou als gemeente met mandaatkwesties op in de wetenschap dat de verantwoordelijkheid ook lokaal is georganiseerd bij college en raad. Hè, dat zijn vraagstukken waar gemeenten mee stoeien. En ook, we zien ook een langere tijd onduidelijkheid over het voortbestaan van met name de Jeugdzorg Plus locaties, waardoor dat ook leidt tot continuïteitsproblemen bij dit soort instellingen. Ja. En landelijke regie, wat bedoel je daarmee? Is dat VWS? Is dat VWS-VNG? Is dat VWS-VNG en Jeugdzorg Nederland? Wat is landelijke regie? Ja, dat is een goede vraag. Iedereen die roept, wij willen landelijke regie. Hmm? Maar als je daar specifiek op ingaat, heeft iedereen daar toch een ander beeld bij. Is landelijke regie ook landelijk besluiten nemen? Ja. Of is landelijke regie ook alleen het goed ondersteunen van gemeenten in organisatorische en financiële zin? En dat is, daar is geen eenduidig antwoord op te geven. In de bestuurlijke afspraken hebben we wel zo afgesproken dat er echt een landelijke programmaorganisatie komt die zich gaat toerusten op enerzijds monitoring. Yeah. En dus ze gaan ook landelijk monitoren. Ze gaan landelijk ook gemeenten ondersteunen en aanbieders ondersteunen bij die beweging. En dus denk aan het ondersteunen van professionals, het ondersteunen van aanbieders, maar ook ondersteunen van gemeenten in hoe ga je nou ook bovenregionaal een goede governance oprichten. Maar dat zit ook hebben ook afspraken gemaakt over escalatie. Hè? Dus dat we ook gaan kijken, mochten gemeenten aanbieders er echt niet uitkomen en dat leidt tot continuïteitsproblemen, dat er ook eventueel landelijke besluiten genomen want het kunnen klinkt worden. Toch allemaal vrij vrijwillig in het, de landelijke regie. Dus het is meer in de ondersteuningsvorm, maar als het echt niet gaat, dan kan ingegrepen worden. Ja. Nog één vraag trouwens van José over een plaatje daarvoor. Je had het eventjes over 182 miljoen voor de ombouw. Je noemde eerder ook hard een financieel plaatje. Dat was hetzelfde getal, of niet? Nee, er is totaal 293 miljoen beschikbaar. En van die 293 miljoen is 182 miljoen beschikbaar voor de transitie van de gesloten jeugdhulp. Okay. En de rest van het geld komt in een later stadium beschikbaar voor de transitie van de open residentiële jeugdhulp. Okay. Dus dit is een eerste stap. Ja. Dit is een onderdeel ervan. Dit is dus niet extra, dit is een onderdeel van. Nee, is een onderdeel van, zeker. Ja. Ja.
De ambitie die we hebben afgesproken, en daar hebben we het net denk ik ook al heel uitgebreid over gehad, is dat we de gesloten plaatsingen afbouwen. Dat we kleinschalige gezinsgerichte alternatieven opbouwen. Dat we ook kijken naar met name die domeinoverstijgende samenwerking tussen gemeenten, aanbieders, GI's, maar ook bijvoorbeeld de GGZ en de andere partijen. Dus juist het onderwijs, wat natuurlijk ontzettend belangrijk is, dat we gaan inzetten op echt het terugdringen van het aantal vrijheidsbeperkende maatregelen, met name de gesloten jeugdhulp. En ook het onderwijs, dat we gaan werken aan een ononderbroken ontwikkeling van het kind op school. En dat betekent ook, we hebben heel expliciet afgesproken, dat als een kind uit huis geplaatst wordt, dat altijd de school van herkomst verantwoordelijk en betrokken blijft. Zit het onderwijs hier op te wachten? Ik sprak toevallig gisteren op een verjaardag een neef die in het onderwijs zit. En dan had ik het even over de samenwerking jeugd op onderwijs. En nou, dan zie je natuurlijk dat wij als gemeente veel van onderwijs verwachten. Maar het onderwijs heeft het al zo druk. En, zijn hierbij betrokken? Ja, zeker. Ja, inderdaad. De samenwerkingsverbanden zijn hierbij betrokken. Die hebben het ook onderschreven. Hè? En een van de bewegingen is ook, hè, dus met name bij de gesloten jeugdhulp, werd het onderwijs al landelijk bekostigd. En ook die middelen die gaan terug naar de samenwerkingsverbanden. En die krijgen ook extra middelen om om die transitie mogelijk te maken. En je vraagt, zit het onderwijs hierop te wachten? Ja, dat is ook. En dat is denk ik een terechte vraag. Want dat zijn natuurlijk wel kinderen met een hele specifieke zorgvraag. Ja. En dat betekent ook dat er ook dat je ook echt moet kijken naar welke zorg is er nou in de klas nodig. Ja. Ik proef soms zelf af en toe een beetje de discrepantie tussen de mooie wensen die wij allemaal hebben met inclusief onderwijs en het precies in de plek waar het moet zijn. En zij dan zeggen, ja, maar als ik zo'n complex kind in de klas heb, dat lukt helemaal niet. En, dat kan ik me persoonlijk heel goed voorstellen. Nog even een vraag van Annette over als je minder gesloten gaat plaatsen, dan neemt de druk op de open residentiële voorzieningen toe. Is daar ook echt gewoon rekening mee gehouden, gewoon in de financiële verhoudingen de komende tijd? Dus komt er gewoon meer vrij voor open residentiële voorzieningen? De financiële reeks die ik daarin benoemd gaat over de hele residentiële jeugdhulp. En dit is natuurlijk ook een belangrijk onderdeel van het onderzoek wat we willen gaan starten. Ja. Om de structurele financiële effecten in beeld te brengen. Want we zien, als we gesloten gaan afbouwen, dan moeten we met name in die open residentiële jeugdhulp passende alternatieven gaan ontwikkelen, die vaak kleinschalig zijn. Dus die nemen we mee ook in die reeks. Wat vraagt dit van gemeenten? Dat is natuurlijk ook wel een belangrijk vraagstuk. We gaan. we hebben een aantal afspraken gemaakt over wat dit vraagt van gemeenten. We hebben afgesproken dat gemeenten een bovenregionale bestuurlijke en ambtelijke governance gaan inrichten. Nou, dat klinkt een beetje formalistisch, maar met name is het van belangrijk dat er een plek komt waarin je met elkaar het gesprek aan kan gaan met je ketenpartners op landsdeelniveau, maar ook afspraken kan maken over de afbouw en ontwikkeling van passende alternatieven in de wetenschap. Ja, dat je ook elkaar nodig hebt om zo'n dekkend landschap vorm te geven. Dat kan je niet als gemeente of als regio alleen doen. Dat moet je echt met elkaar doen. We hebben afgesproken dat gemeenten een gezamenlijke visie gaan ontwikkelen en ook een bovenregionaal plan maken van hoe moet dat zorglandschap er nou op landsdeelniveau uitzien. Het is belangrijk dat je dat ook met je ketenpartners verder gaat vormgeven. En we zien ook dat sommige delen van het land zijn al best wel heel ver. Hè? Dus bijvoorbeeld wat Noord-Holland. Maar bijvoorbeeld ook in het oosten van het land zijn ze al best wel heel ver. Maar in andere delen van het land is er nog best wel wat te doen, in alle eerlijkheid. Het organiseren van domeinoverstijgend aanbod. En dat is met name ook voor die groep kinderen die complexe problemen hebben. Hoe ga je nou ook zorgen dat er een gecombineerd aanbod waar verschillende expertises bij elkaar komen rondom het kind. Afspraken maken met onderwijscoalities. Hè, dus daar met name over het onderwijs en ook hoe jeugd en onderwijs in elkaar haken. En we hebben afgesproken dat er per landsdeel
één coördinerend gemeente wordt aangesteld die ook regie gaat voeren over de besteding van de financiële middelen die beschikbaar zijn gesteld. Ook die samenwerking gaat faciliteren en ondersteunen en ook bijvoorbeeld de voortgang gaat bewaken. Hey, en een hele simpele vraag. Weten de gemeenten dit of krijgen ze dit nu via deze webinar te horen? De gemeenten die het gaat, die zouden dit moeten weten. Okay. Ja, zeker. Okay. Ik ben eigenlijk wel benieuwd of dit bekend is bij je, maar dat misschien merk je gewoon zo in de chat. Ja. Want dit vraagt best wel wat. Vraagt veel. Ja. Okay. Hoe lang hebben ze hiervoor? We hebben afgesproken dat dit tot 2030 loopt, inderdaad. Oké. Okay. Ja. Oké. Okay. Er komt ook landelijke ondersteuning. Daar hebben we net al iets over gehad. Ik zie dat Mariska ook... Als coördinerend gemeente weten we dat in ieder geval. Nou, dat is fijn, Mariska. Gelukkig. eind vorig jaar is Leon Meijer, oud wethouder en oud commissielid van onze VNG-commissie Zorg, Jeugd en Onderwijs, aangesteld als bestuurlijk aanjager om deze transitie mede te helpen ondersteunen. Onder zijn regie komt er een landelijk af- en ombouwplan. En dat moet in het najaar moet dat gereed zijn. En in dat af- en ombouwplan gaan we afspraken maken over welke voorzieningen, met name gesloten, open blijven, welke gaan sluiten of omgevormd worden en wie daar ook regie over gaat voeren. We zien met name bij een aantal instellingen waar kinderen uit grote delen van het land komen, dat er ook meer landelijke coördinatie en regie op nodig is. Ja. Dat lijstje van gecoördineerde gemeenten, is dat beschikbaar? Zeker, ja. Dat is zeker beschikbaar. Zijn het er 8, klopt dat? Het zijn er 8, ja, okay. Inderdaad. Ja. Dat gaan we in de... Hoe gaan we dat communiceren? Of waar kun je dat vinden? Zullen we het in de chat zetten? Ja. We zetten het zo in de chat. Ja. We hebben afgesproken dat we de bestuurlijke afspraken die we hebben gemaakt ook gaan concretiseren de komende maanden in een routekaart. En dan gaan we concreet zeggen, nou, welke stappen gaan we nemen, welke tijdlijnen verbinden we daaraan en wie heeft daarin welke verantwoordelijkheid. En omdat er ook een gedeelde verantwoordelijkheid is bij gemeente, rijk, aanbieders, professionals, die hebben natuurlijk allemaal een eigen verantwoordelijkheid in. Ja, en Ah, sorry, ik kreeg hem. Nee, ik zie een vraag van Nadine langskomen, die eigenlijk best wel even de vinger op de zere plek legt. Of tenminste, ze vraagt van, jongens, dit is eigenlijk best wel weer een klassiek manier om iets aan te pakken. Gaan we nou deze transformatie, die dus ook een maatschappelijke transformatie, een andere manier, er kwam ook eerder in de chat daarvoor, een andere manier van werken, van kijken, van handelen, gaan we dat hiermee redden? Nou, dat is een goede vraag, Nadine. En ik denk dat het inderdaad dat je de vinger ook wel deels op de zere plek legt. Wat we wel hebben gezien, dus je kan dit heel landelijk gaan aansturen en we proberen daar ook wel echt landelijke ondersteuning in te voeren. Maar uiteindelijk moet het ook wel in de omgeving van het kind met de partners die daaromheen gebeuren. Hè? Dus we gaan een landelijke ondersteuning oprichten. Maar het is wel belangrijk dat in die context ook plaatsvindt. Ander ding is dat we ook, en dat hebben we ook onderdeel van de bestuurlijke afspraken, dat we ook bijvoorbeeld belangrijk vinden, zeker bij die gesloten plaatsingen zien we dat het nu eigenlijk alles of niks is. Ja. Hè? Dus of het is open en je mag helemaal niks, of het is gesloten en je mag alles. Ja. En het is ook belangrijk dat we ook met elkaar daar ook een maatschappelijke dialoog over voeren, over nut en noodzaak van gesloten plaatsingen, over handelingsperspectief van professionals, over hoe je als inspectie daarmee omgaat, hoe je goed kan luisteren naar kinderen en jongeren. Dat soort elementen zitten daar natuurlijk ook in. En dat maakt ook een deels een maatschappelijk vraagstuk. En dan is het wel een mooie vraag van Erik, van wordt zo'n transitie dan gedaan met de bestaande spelers, dus de bestaande aanbieders, of zijn er juist ook mogelijkheden van mensen die er heel op een andere manier tegenaan kijken, misschien vernieuwende initiatieven? Hele goede vraag, Erik. Wat wij in de afspraken hebben aangegeven is, als je naar andere vormen van jeugdhulp gaat, als vervanging voor met name die gesloten plaatsingen, moet je ook de ruimte hebben om dat met andere spelers dan de bestaande gesloten jeugd op aanbieders te doen. Zij vervullen natuurlijk ook een belangrijke rol in die transitie, maar je moet ook zeker ook met andere spelers kunnen doen. Dus ja,
er is ook ruimte om dat met andere spelers vorm te geven. Ja. En hoe zijn de kinderen en de ouders zelf hierin vertegenwoordigd in de hele transformatie? Wij in de bestuurlijke afspraken hebben we specifiek aandacht gevraagd ook voor de stem van kinderen. Ja. En dat die daar ook echt een plek in hebben. Hè, dus zij krijgen natuurlijk ook een plek in straks de programmaorganisatie. En het is ook echt belangrijk dat in alles wat je doet, dat je de stem van kinderen ook daarin blijft horen. Tot slot hebben we de financiële regeling. Ik kan daar denk ik ook wel wat kort doorheen. We hebben deels al natuurlijk ook al gezegd. 80% uitkering gaat natuurlijk naar die coördinerend gemeente. 80% gaat via een vaste verdeelsleutel. En 20% wordt nog achter de hand gehouden als er echt onvoorzienbare frictiekosten zijn om gemeenten daar ook in te ondersteunen. En als je ook in een vergevorderd stadium bent van die transformatie, dan is er zeker ruimte om de middelen ook ruimer in te zetten bij de opbouw van alternatieven. Oké, dit is je laatste sheet? Dit was mijn laatste sheet. Oké, ik ga, nou, als er nog vragen zijn, kunnen die nu nog gesteld worden? Gewoon eventjes een vraag, want dit is het plan voor de komende jaren. Ja. Het is een gedragen plan, neem ik aan, van de 5 verschillende partners. Ja. Zijn er toch ook nog gewoon dingen waarvan je ziet dat partners er iets anders in zitten? Of heb je het echt, nee, we staan er echt met z'n allen voor deze beweging en die marsroute gaan we met z'n allen gewoon lopen? Ik denk dat iedereen, zeker bij die gesloten jeugdhulp, staat iedereen erachter dat we dit op een andere manier en meer nabij en gezinsgericht willen organiseren. En dat we ook wel zien dat het een verlegenheidsoplossing is. Als je specifieker gaat kijken, dan zie je ook wel dat er verschillende belangen zijn natuurlijk. Hè? En waarin we ook wel zien bijvoorbeeld dat bij gesloten jeugdhulp aanbieders, als het hun directe organisatie raakt, dat het ook wel spannend is. Ja. En dat het ook wel tot discussie kan leiden. Hè? Dus dat zien we wel zeker. Ja. Wat we ook wel zien is dat dat het ook wel de vraag is van, nou, werkt is een gezinsgerichte, kleinschalige voorziening in alle gevallen wel de meest passende oplossing? Ja. En moet je toch niet voor bepaalde vormen van zorg naar meer concentratie van kennis, kunde en infrastructuur? Ja, maar ik denk dat dat eigenlijk ook niet het probleem is als je kijkt naar die documentaires waar de mensen tegenaan liepen, maar het is meer de manier waarop dat dan plaatsvond. Die gesloten residentiële jeugdzorg. Ik kan me best wel voorstellen dat het in bepaalde opzichten misschien nog wel nodig is, maar dat eigenlijk de manier waarop die kinderen zelf een stem krijgen, waarin ze gehoord worden, waarin verhouding, grenzen stellen en ze omarmen bij wijze van spreken. Ja. Dat eigenlijk. Dus het is meer een soort andere cultuurhouding. Ja, en het zit ook heel erg natuurlijk in de interactie met de professional. Wij, zeker naar Ziekels, zijn wij een paar weken geleden bij zo'n instelling geweest. En met jongeren, en dan zie je ook een aantal voorbeelden waarbij het dan ook echt niet goed gaat. Maar bijvoorbeeld ook een voorbeeld van, ja, we hadden Erik en iedereen die zei, Erik, die luisterde altijd naar mij. Oh ja, en dan, daarin zie je ook dat het ook heel erg gaat in de persoonlijke interactie tussen de hulpverlener en het kind. Dat het zo ontzettend van belang is. Het blijft mensenwerk natuurlijk. Ja. Ja. Jij coördineert dit met name vanuit op landelijk niveau. Dat doe je inderdaad met die vijfhoek, van die 5 verschillende partners. Dat is ook de bedoeling dat iedereen dat op lokaal en regionaal niveau gaat doen, met die 5 verschillende partners, of niet? Dat is wel de bedoeling. En dat gebeurt ook deels zeker. Wat denk ik wel is, wat we zien is dat juist die stem van kinderen en ouders, dat we die eigenlijk nog wel veel explicieter moeten meenemen. Dat het zo ontzettend belangrijk is. En je ziet dat ook een zoektocht blijft. Ja, ja. Ik ga even kijken naar de vraag van Birgit. Misschien kan je even meelezen. Kijkend naar de vormgeving in onze regio Zuid-Limburg, is er segmentscheiding tussen gesloten intensief klinische jeugdzorg en wonen. Is het jullie bedoeling dat de doelgroep van gesloten klinische jeugdzorg op te laten nemen binnen wonen? Want dat betekent nog wel iets voor de contracten, et cetera.
de doelgroep gesloten? Ja, het is, Birgit, het is denk ik ook meer een systeemvraag. Ik denk dat je... in dit geval is het vooral belangrijk om te kijken... Wat hebben kinderen in bepaalde omstandigheden nodig? En in ieder geval de komende periode zal er deels nog gesloten plaatsingen zijn. Maar de opdracht ligt wel bij gemeenten om naar meer domeinoverstijgende vormen van zorg te gaan kijken, waar ook verschillende expertises meer geborgd zijn. Ja, en dat is, moet dus kleinschaliger worden. Dat is wel het idee. En dan komt Ronald toch even. Ja, we zien vooral dat dat duurder is inderdaad dan die grotere groepen. Er is wel ruimte, er is wel financiële ruimte ergens voor die transformatie beschikbaar. Maar rekenen ons niet te rijk. Gewoon. Is dit financieel haalbaar? Of gaat het er gewoon toch weer drukken op andere zaken waar de gemeente ook voor zat? Ja, Ronald, we zien inderdaad dat de structurele kosten die gepaard gaan bij kleinschaligheid fors hoger zijn. Dat heeft ook, denk ik, echt onze nadrukkelijke aandacht. Hè. We zullen daar richting de deskundige commissie van 2025 ook aandacht voor vragen. Daar heeft een heel expliciet punt. En we zullen het ook blijven monitoren. In de hervormingsagenda en ook in de bestuurlijke afspraken hebben we ook daarom expliciet het haakje gecreëerd om daar nog nadere afspraken over te maken. Met name die structurele financiële effecten. Ja, okay. Ja de chat... ik ga eventjes kijken, zijn we aan het zoeken of niet? We zijn eventjes aan het zoeken, dus die gaat nog komen, Johan. De 8 coördinerende gemeente. En anders wordt het meegenomen met... want iedereen krijgt ook nog een link met de webinar zelf. Dus dan kan het ook nog worden meegenomen. We zijn bijna door de tijd heen. Als er nog geen andere vragen zijn, dan zou ik eigenlijk misschien jou nog even vragen. Het zijn allemaal mensen die bij gemeenten werken. Ja. Kan je nog eens even een oproep doen van, hey, ja, jongens, jullie moeten de komende tijd daarmee aan de slag. Let daarop. Stel je voor, jij zit nu niet bij de VNG, maar jij zit ergens gewoon in een gemeente in het westen of in het oosten of in het midden van het land. Wat moet jij gaan doen? Wat zou jij van jou willen horen? Nou, ik denk dat het vooral belangrijk is dat dit een beweging is die je niet vanuit het gemeentehuis kan vormgeven. Dus het is echt belangrijk om dat in partnerschap met al je partners te gaan vormgeven. Dus zoek het gesprek op met je onderwijsinstellingen, je GI's, de instellingen zelf. En maak daar ook een gezamenlijke opdracht van. Hè, dus het is, je staat hier niet alleen in. Zoek vooral denk ik het partnerschap op. Dat zou ik voornamelijk... Dus een gezamenlijke doelstelling en relatieopbouw. En dan pas kan het gaan werken en gaan lopen. En je ziet ook dat het echt om een lange termijn perspectief gaat. Hè? Je kan dit niet... dit is niet van vandaag op morgen geregeld. Ja. Je kan dat ook niet... Je moet hier echt op langere termijn naar kijken. Dus het vraagt ook duurzaam partnerschap met je partners. Ja, oké. En... Even kijken, nog een aandachtspunt van Monique. Uitstroom bij kleinschalige woonvormen. Wat bedoel je daar precies mee, Monique? Dat gaat Monique denk ik nog zeggen. Mariska die sluit ze nog wel aan bij de laatste opmerking van Ronald. Dat is de middelen, maar dat heeft onze forse aandacht. Ja, inderdaad. In de bestuurlijke afspraken hebben we dat ook expliciet gemaakt. Hè? Dus dat een langdurig partnerschap, passende tarieven, ook gepaard gaan met de taken en middelen in balans moeten zijn. Dus dat staat er ook niet in. Ja. Oké. Monique heeft ondertussen... Als er geen uitstroom plaatsvindt, kan er... Ja, dat is waarheid, Monique, inderdaad. Dat klopt. En tegelijkertijd denk ik ook als je naar die kleinschalige woonvoorzieningen gaat, zien we ook in diverse landsteden dat onvoorwaardelijk wonen een belangrijk uitgangspunt is. Hè? Dus dat een kind kan blijven wonen, ongeacht of de zorgvraag anders, complexer, minder complex is. En dat juist die hulp erbij gaat halen.
Joram, veel dank. Stel je voor dat mensen nou nog vragen hebben. Waar kunnen ze die dan stellen? Is dat bij het ondersteuningsteam van Leon Meijer? Of ben jij dat? Of is er een mailadres waar men de vragen kan stellen? Jullie kunnen natuurlijk altijd bij mij terecht voor vragen. Ook bij de Landse is er een projectleider. We gaan straks de gemeente nog eventjes in de chat zetten. Daar kan je natuurlijk ook altijd terecht. We werken de komende maanden ook de landelijke ondersteuningsstructuur uit. En daarin zullen we ook natuurlijk kijken van hoe kunnen gemeentes zich daar ook bij betrokken voelen. Ja. Joram.van.leeuwen. Joram.vanleeuwen@vng.nl. Oké. Rest mij nog jullie allemaal hartelijk te danken voor jullie aanwezigheid. En ook nog te wijzen op de volgende webinars die daar aankomen in het najaar. Eentje gaat over standaardisatie. Eentje over domeinoverstijgend werken. Eentje over de lokale teams en toegang. En eentje over de nieuwe financieringssystematiek van de jeugdzorg. En je kunt ze altijd ook weer terugkijken. Ook deze kan je terugkijken. En ook de vorige. Veel dank. Dankjewel. En tot de volgende keer.